Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Heren, stel jullie eens even kort voor. Mijn naam is Nout Schneider. Ik ben secretaris van Probus Kerkrade. Geboren op Blerheij. Maar op een gegeven moment ben ik naar de kweekschool gegaan. Ik heb een mooi Heerlens meisje leren kennen. En sindsdien is het steeds meer Heerlen en wat minder Kerkrade geworden. Dus een goede match tussen Heerlen en Kerkrade. Ja, een goede match. Dat moet ik inderdaad zeggen. Kunstzelfde vuur, maar in dit geval is het wel gelukt. Dat was dus Nout. En daarnaast? Ik ben Henk de Voorde. Ik ben in Heerlen geboren. Ik heb ook een Heerlens meisje. Ook al? Maar ik woon toch al 42 jaar in Kerkrade. Nou, hoe mooi. Dus het mengt allemaal. Kijk, hoe mooi is dat, hè? De ene is van Kerkrade en die verhuist naar Heerlen. Ja, en de andere verhuist van Heerlen naar Kerkrade. Ja, mooi. Dat is al een mooi begin. Hè? Jullie zijn hier in het kader van Probus, de Probusvereniging Kerkrade. En wat dat precies inhoudt, daar gaan we jullie in deze tijd even iets over vertellen. En bovendien jubileren ze ook nog. Vertel eens even naar die kijker en luisteraar. Probusvereniging Kerkrade, ja, maar wat is Probus precies? Zal ik beginnen? Ja, begin maar. Dan zal de voorzitter het zeker overnemen. Probus is eigenlijk een vereniging van postactieve. Bij ons zijn dat postactieve heren. Je hebt Probusverenigingen die gemengd zijn. Je hebt er volgens mij zelfs damesverenigingen. Maar bij ons is het strikt voor heren. En het is een hele actieve vereniging. We zitten ook hier omdat we dit jaar precies 30 jaar bestaan. En dat is natuurlijk een mooie gelegenheid om bij jullie bij de RTV te zitten. En we zijn, vind ik zelf tenminste, een hele actieve vereniging. Nou, eerst wil ik even nog een paar getallen erbij, of wat jaren erbij slepen. Van 30 maak ik 35. Ja. Want de club is in 1990 opgericht, voortgekomen uit de Rotary Club Kerkrade. Er waren een aantal mensen, zoals Biel Buck van Buco en de directeur van het ziekenhuis en nog een aantal anderen die gezamenlijk zeiden van we willen niet meer als Rotary deelnemen, maar we gaan zelf een club oprichten. En er is iets beschikbaar in de zin van Probus. En zo zijn zij zelf gestart in het social project met een aantal mensen die dat wilden. 8 mensen zijn zo gestart. En daarna is een oorkonde gekomen vanuit Probus Nederland. Ik zal hem meteen even in beeld houden. Dit is het certificaat van erkenning. Ja. Door de Probusvereniging Nederlanden is dat. Hè? Dat is de officiële herkenning. Inderdaad op de oprichtingsdatum op 28 november 1991. Kijk eens aan. Goed, wat doet... En het staat er nou ook heel mooi natuurlijk, hè? Ja? Probus is voor het bevorderen van de saamhorigheid en de vriendschap van de leden. In dat opzicht zijn we anders natuurlijk dan in dit geval Rotary of Lions. Want dat zijn meer serviceverenigingen, serviceclubs. Die doen aan fondswerving, die doen aan sponsoring. En dat zie je hier ook. Eigenlijk is de Rotary van Kerkrade de sponsor geweest om ons bij Probus Nederland binnen te brengen, zal ik maar zeggen. Ja, en als je dan kijkt wat we doen, we komen om de 14 dagen bij elkaar. Dat is een vast schema. De secretaris is er heel bekwaam in om die data goed vast te leggen. En er gebeurt in de loop van het jaar wel eens het een en het ander. En dan moet hij dat lijstje weer wat bijstellen. Maar het is hem allemaal toevertrouwd. En wat gebeurt er dan op die bijeenkomsten? Het is altijd op donderdag, hè? Het is altijd op donderdag. Donderdagmorgen komen we bij elkaar eerst een stukje elkaar bijpraten. En dan is er of een presentatie. Iemand heeft een thema voorbereid en brengt dat naar voren toe. En er ontstaat een stuk discussie ook over. De andere keer wordt er een thema genoemd. En op basis van de verschillende achtergronden van de leden
ontstaat er dan een discussie over dat onderwerp. En wat zo aardig is de achtergronden van mensen zijn zodanig verschillend dat je op zo'n moment een bijdrage krijgt, een uitleg krijgt, een presentatie krijgt waar je zelf nog niet aan gedacht hebt. Mm-hmm. Het verrijkt dus in feite je eigen denken. Dus eigenlijk een stukje kennisoverdracht van de personen die in die vereniging van jullie zitten op de ander. Ja, dat is één. En een ander punt is, we nodigen ook wel eens deskundigen uit, die dan een lezing komen houden waarop wij dan kunnen reageren. Zo hebben we nog niet zo lang geleden iemand gehad die over artificial intelligence, dus kunstmatige intelligentie, 2 keer een heel betoog heeft gehouden. Helemaal hype nu, hè? Ja, helemaal hype. Ja. Ook heel erg leerzaam. We hebben nog niet zo lang geleden, en dan samen met Probus Heerlen 1 en Probus Heerlen 2, de CEO van Philips gehad. Die bij ons een verhaal is komen vertellen over waar Philips nu staat en waar ze naartoe gaan. Waarom is zo iemand daar dan in geïnteresseerd om dat bij jullie te komen overbrengen? Door alleen de naam Probus? Ja, dat is natuurlijk wel inderdaad bijzonder. Je moet je inderdaad voorstellen, die CEO van Philips komt met zijn vliegtuig vanuit China naar Schiphol en wordt dan in de auto naar Probus Kerkrade gebracht. Het is natuurlijk wel zeer bijzonder. We hebben natuurlijk dan wel het geluk dat zijn vader lid van Probus Kerkrade is. En waarschijnlijk is dat het geheim achter zijn bezoek. Maar het is natuurlijk heel speciaal. De CEO van Philips, die dan vertelt niet alleen over de geschiedenis van Philips, maar ook hoe ze zich handhaven in een wereld met Russen, Chinezen en Amerikanen om het bedrijf overeind te houden. En dat levert een heel fascinerend verhaal op. En wellicht hoort hij van jullie misschien nog wel tips waar hij zelf nog nooit aan gedacht heeft. Hè? Dat zou zomaar kunnen. Ja. Hoogtepunten van de afgelopen 35 jaar. Wie zit het langst erbij trouwens? Wanneer ben jij erbij gekomen, Nout? Ik ben er nu 10 jaar bij. En Henk, jij? 4 jaar. Wat heb je trouwens... We hebben allemaal kunnen zien dat Henk een ketting om heeft. Hè? Laten we eens vragen of dat de prins van de Probusvereniging is of wat anders. Nou, misschien komt dat ook wel een keer. Maar de bedoeling van deze ketting is dat de voorzitter van de vereniging op de nieuwjaarsbijeenkomst geïnstalleerd wordt en dan die kettingen omgehangen krijgt. En elke schakel van de ketting staat een naam op van degene die al eerder voorzitter is geweest. En hoe lang mag die voorzitter blijven zitten? In principe 1 jaar. Maar er zijn soms situaties dat de opvolger bijvoorbeeld overlijdt, in ieder geval niet beschikbaar is. En dan wordt wel eens met de club afgesproken om dat een jaar te verlengen. En zo zit ik eigenlijk dit jaar het 2e jaar in deze rol. Dus begrijp ik het goed dat de nieuwe voorzitter eigenlijk nu al weet dat hij volgend jaar voorzitter wordt? Dat is gewoon een rolerend systeem. Degene die binnenkomt weet dat hij op enig moment eerst programmacommissaris moet worden. Misschien ook wel aardig om dadelijk nog iets over Ladies Days te zeggen. Ik wou net zeggen, programmacommissaris. Dat is een nieuw scrabblewoord. Programmacommissaris. Krijg je heel veel punten voor. We gaan dadelijk eens even over die functies ook hebben. Ja. Wat voor functies zitten erin en wat houden die functies in? Hè? Ja. Dat is wel leuk. Precies. En dan ben ik even de draad kwijt. We zaten bij de voorzitter. Ja. Kijk, hier in zo'n ouder stuk wat ik nog in het archief heb gevonden, wordt gepraat over een vicevoorzitter. En dat is nu programmacommissaris. Dat is in feite de aankomende voorzitter. En die heeft vooral het doel, vind ik zelf, om de Ladies Days te organiseren. Wat zijn mannen zonder vrouwen? Hè? Er zijn 2 dagen in het verenigingsjaar waarbij we ook samen met de dames op stap gaan. En dat levert ook altijd, verbaast me ook steeds, een bijzonder leuk programma op. Ja, de dames denken anders, hè? Ja, ik noem maar eens wat. Er is er een meneer die organiseert dan voor ons een bezoek aan een veehouder in Bocholt. Met al zijn koeien en zijn verhalen. Die man heeft ook duidelijk routine erin. Die heeft meerdere keren mensen ontvangen. En
vertelt dan over de koeien, de zorg voor de koeien, de aandacht voor die koeien en ook natuurlijk de problematiek met mest en wat de overheid hem in de weg legt. Ja. En daarna verplaatsen we ons en dan hebben we nog een lezing van Luc Wolters, dat is een historicus, over een Limburgse kunstenares, maar wel met veel Amsterdams rumoer, van Waterschoot. En dan heb je dus een heel gevarieerde dag. Koeien in de ochtend en kunst in de middag. En steeds natuurlijk afsluitend met een diner en een drankje. Ja, uiteraard. Dus dat levert een hele leuke dag op. Dat kan niet uitblijven. Henk, die programmasecretaris, wat is de functie? Buiten het feit dat hij de nieuwe voorzitter wordt, het jaar daarna, bij goed bevinden. Ja. Wat heeft hij voor een functie precies? Nou, luister. Laat ik eerst even zeggen, we hebben ook nog iemand die de centen bijhoudt. Een penningmeester. Het is niet waar. Dat is heel belangrijk. Ja. Want die mag dan altijd zorgen dat de kas klopt. En dat hij genoeg geld in huis heeft om alle uitjes te betalen. Bedruipen jullie zichzelf? Of hebben jullie ook sponsoren? Nee, we bedruipen onszelf. Helemaal goed. Dus. Ja. En de programmacommissaris is degene die in feite programma's ontwerpt. Dus kosten maakt. Dat moet hij dan afstemmen met de penningmeester. Maar buiten de ladies days die hij moet organiseren, houdt hij ook ieder 14 dagen bij wie komt of niet komt. Dat is wel belangrijk, ja. Precies. En wat iemand voor eten wil hebben. We kunnen kiezen uit een vleesgerecht, een visgerecht, broodjes, soep. Nou, mensen geven dat door. Hij verzamelt al die gegevens en die gaan dan 1 of 2 dagen voordat we de bijeenkomst op donderdag hebben, richting restaurant. Dus jullie hebben... Oh, wacht even, dat verandert de zaak. Kunnen jullie nog leden gebruiken trouwens? Nee, grapje even. Dus op het moment dat jullie de donderdag bijeenkomst hebben, elke 2 weken, eten jullie ook daarbij? Ja, dat is correct. En dat is... Waar is dat? We hebben overal gezeten, in Kerkrade. Maar op dit moment zitten we in de Rouge. Ja, in de Rouge in Heel. In de Rouge, ja. Mooie locatie trouwens, ja. En heel veel medewerking hebben we van de restauranthouder. Ja, dat is alleen maar mooi, hè? Ja, goed, vertel verder. Hij zorgt ook, als we dus sprekers van buitenaf uitnodigen, dat de entourage allemaal geregeld is. Een beamer, noem maar op. Een video, luidsprekers, microfoon. Flip over, noem het maar. Ja. En de zaalindeling, hè. Bij discussie zitten we meestal in een vierkante opstelling. Terwijl bij presentaties we, zoals we noemen, een theateropstelling hebben. Ja, helder. En dat zijn allemaal zaken waar hij eigenlijk voor op pad is, of met ze belt, of er naartoe gaat, om het in de goede banen te leiden. Ja, dat is heel belangrijk. Ja. Dus, en dat betekent dat hij nu in oktober in feite aan het kijken is wie de opvolger van hem wordt. Dus de toekomstige programmacommissaris, zodat hij een stukje kan inwerken. En hij loopt natuurlijk van binnen het bestuur mee bij alle besluiten. En dat betekent ook dat hij straks makkelijk de rol van voorzitter toebedeeld kan krijgen. Ja, want je moet hem natuurlijk niet meteen voor de leeuwen gooien. Dat schiet ook niet op, hè? Nee. Want dan moet je naar het Gaia Zoo. Maar goed, nee, flauwekul. Nee, maar ik begreep in het verleden dat mensen in een jaar of 6, 7 lid waren voordat ze die rol vervulden. Maar dat is ook door coronatijd en noem maar op, is het de tijd wat korter geworden. Zo was het in feite zo dat ik 2 jaar bij de club was. En toen heb ik eerst programmacommissaris ben geweest. En daarna heb ik de rol van voorzitter toebedeeld gekregen. Ja. Want jullie zijn allemaal gepensioneerd. Hè? Dus minimaal 5. Hè? Mensen die nog met 65 zijn gegaan. Hè? Maar minimaal 5, 6 of 67. Hè? Ja. En als je dan al 5 jaar erbij bent, dan ben je al 72. Hè? Ja. Zo moet je het zien. Ja, dat klopt. En we hebben ook, wat dat betreft, we hebben er mensen bij die 90 zijn, 92 zijn. Kijk, dat zijn voor ons natuurlijk uitzichten die we graag ook zouden willen bereiken. Ger Prekkaas bijvoorbeeld, hè? Ger is onze 90-jarige. Ja. En Piet Joos is 92 jaar. Ja. Dus op die manier hebben we toch een heel gemêleerd gezelschap met
veel plezier met elkaar. Uit hoeveel leden bestaat de vereniging nu? Op dit moment hebben we 21 mensen die lid zijn. Ja. En Wat is eigenlijk het criterium om lid te kunnen of mogen worden? het criterium is dat je gepensioneerd moet zijn. En dat je maatschappelijk een verantwoordelijkheid hebt gedragen voor een of andere zaak. Dus Waar moet ik dan aan denken? je kunt dan denken aan de verantwoordelijkheid voor een bedrijf, of verantwoordelijkheid voor bij een gemeente of bij een overheid of bij een andere organisatie. Dat zijn. Je hebt dus, laat maar zeggen, bij ons in de vereniging mensen die jurist zijn. Je hebt artsen. Je hebt ook mensen die een eigen bedrijf hebben gehad. Ja, kijk, dus ze komen uit allerlei sectoren van de samenleving. Ja, dat bedoel ik. Dat is iets duidelijker. Sorry Henk, maar ik vind wat nou zeg even iets duidelijker. Nee, maar daarom zijn we ook zo'n goed team. Hè? Ja. Jullie vullen elkaar aan. Ja. En voor de duidelijkheid, zo net is de naam van een restaurant gevallen. We zijn Probus Kerkrade. We hebben ook wortels in Kerkrade. Maar onze leden komen uit Bocholt, uit Simpelveld, uit Klimmen, uit Heerlen. Want daar is het dus wat dat betreft een heel gemengd gezelschap. En al is het maar dat ze allemaal platkallen, maar er is altijd nog een binding met het Kerkrade, waar ze ook vandaan komen. Met plat bedoelt nou natuurlijk het dialect, want we hebben bewust gekozen vandaag om het in het Nederlands te doen. Hè? Ja. Dit is al een stuk duidelijker voor die kijker en luisteraar die denkt van nou hebben we het over een item, dan hebben we het over een item, maar wat doen die nou eigenlijk precies? Dat hebben we gehad. En wat zitten daar nou voor personen in? Dus ik zou zeggen, ben jij van een gemêleerd gezelschap zoals Nout net zei, en ben jij gepensioneerd arts of chirurg of weet ik wat, of jurist of laten we maar zo zeggen. Als je gepensioneerd bent en je hebt wat betekend voor de samenleving, dan meld je aan en wellicht dat je door de selectieprocedure komt. Want er zal beslissen een selectieprocedure voor zitten. Er zijn 2 mensen die zo'n aanmelding beoordelen. En dan die toelatingscommissie gaan, zo simpel gezegd. Er zit dan ook de voorzitter uiteindelijk bij. En als er nou een verdeeld advies komt van die 2 mensen, dan beslist de voorzitter. Staat in de reglementen. De voorzitter heeft de hamer en die slaat dan met de hamer en dan is het knoopje doorgehakt. Zo is dat dan. Zo is dat. Dus. Nout, jij wilde nog even iets zeggen over als jullie een item hebben gehad. Hoe noemde jij dat? Een referaat. Ja, een referaat of een toespraak moet je houden. Ieder lid realiseert zich dat hij dat eens in de 2 jaar moet doen. Dat is ook een heel uiteenlopend verschillend aanbod. We hebben iemand die is bij de Winzer in Rolduc. En die kan vertellen over Rolduc, die kan vertellen over de wijngaard en over de druiven die naar Maisloos gaan, daar gekelterd worden en in de fles terechtkomen. Dan krijg je een heel spannend, leuk verhaal. En dan brengt hij natuurlijk ook een paar flessen wijn mee. En morgen hebben we iemand die uitgebreid ingaat uit deskundige hoek over de problematiek van de gemeenteraadsverkiezingen. Ja. Iemand die weet waar hij over praat en dan ook weer kan. Waarom gaat er zo vaak een wethouder? Waarom stopt zo vaak een wethouder ermee? Waarom voelen raadsleden zich bedreigd? Wat is het risico in dit geval als we inderdaad straks weer gaan stemmen bij die gemeenteraad? Maar in elk geval, iedere keer is er iemand van ons die om de 14 dagen dan zo'n verhaal afsteekt. En dat is een heel gemêleerd aanbod. Henk, jij wilde ook nog iets toevoegen voordat we dadelijk gaan afronden? Ja, ik wilde toch een paar hoogtepunten nog eventjes onder de aandacht brengen. Ja. Zo zijn we als Probus Kerkrade in juli geweest bij de kernforschungscentrale. Niet vanwege de laatste hoogtepunt. Ze hebben daar een hele snelle computer. Daar ging het niet over. Maar ze hebben wel een inleiding gehad van Peter Gruber. En dat is iemand die een Nobelprijs ontvangen heeft in 2007. Ja. Hij heeft daar een uitgebreid betoog gehouden wat te maken heeft met zijn onderzoek naar batterijen en opslag van gegevens. Ook zijn we een keer met de club naar de Duitse gemeenschap in Eupen geweest, waar we ontvangen werden door minister Oliver Paas, die ons rondgeleid heeft en heeft laten zien wat er allemaal
aan mogelijkheden zijn doordat er een aparte Duitse gemeenschap is. Een derde punt wat ik nog wil noemen is ook een excursie naar het Europees Parlement. Oh, dat is mooi. Onder leiding van Jeroen Lennarts uit Stamprooi hebben we daar een lezing gehad en een discussie over de waarde van het Europees Parlement. En zo zijn er zijn nog veel meer van die items te noemen. Het zijn wat voorbeelden van momenten waarop je zegt, ja, daar zou je zelf niet zo direct naartoe gaan, maar wel in dat samenwerkingsverband wat Probus Kerkrade heet. Een hele actieve vereniging. Ja, dat hebben we nou gehoord. En mag ik jullie bedanken voor de komst naar de studio. En ja, we sluiten altijd af, toch in het dialect, met Houdt u vrije en adiewa. Adiewa. Adiewa.